In dit filmpje wil ik jullie graag iets vertellen over tankmeters en vlotters en dergelijke. Dat is een vraag die wij heel regelmatig krijgen. Het is vaak niet duidelijk voor mensen die hier niet bekend mee zijn hoe dat nou precies werkt. We zien hier een tankklokje op een damptank in dit geval. Dit is een 4-gats damptank, maar dat zou in principe ook een LPG-tank kunnen zijn. Of een ringtank, dat doet in principe niet toe. Het gaat om het feit dat het een 4-gats uitvoering is. En een 4-gats, dat benoem ik nog even een keer, want heel veel mensen begrijpen niet wat wij met 4-gats bedoelen. Is dat het een tank met 4 gaten is. Het vullen, 80% vuller, niveaumeting, die zit hiernaast, een overdrukventiel en een tankkraan. Dit is in dit geval een handkraan, maar dat kan ook een elektrische kraan zijn voor als het op een LPG-tank is. In ieder geval, er zitten 1, 2, 3, 4 gaten in. Er zijn namelijk ook tanks met multivalves. Dan heeft die tank 1 gat en dan zit er 1 grote unit in waar al die 4 dingen samenkomen. Dit is dus de tankmeter, of dus de tank, die de tankinhoud van de tank bepaalt. En daar zit in dit geval nu gewoon simpelweg een klokje op, zodat je kan zien hoe vol de tank is. Maar veel mensen willen graag dat signaal of dat inhoudsindicatie zien in het voertuig op bijvoorbeeld een soort LED-paneeltje zoals deze, die allerlei ledjes heeft. Je kan zien hoe vol die zit. Nou, die heeft bedrading, maar hoe sluit je dat nou daarop aan? Nou, daarvoor heb je een tanksensor nodig, zoals dat heet. Dat is eigenlijk gewoon hetzelfde tankklokje als deze, alleen deze heeft een elektrische aansluiting. Daar gaat dus een draadje op, dat is dit stekkertje wat erop staat. En daar zit een potmetertje in. En dat potmetertje is ook een potentiometer, dus of een variabele weerstand. En dit is de sensor die wij standaard verkopen. Dit is een 0 tot 90 ohm tanksensor. Dat betekent dat als die leeg is, dat hij 0 ohm aan elektrische weerstand heeft. En als hij vol is, 90 ohm aan weerstand. En dat correspondeert weer met het LED-paneeltje. Dus deze voelt de weerstand van de tanksensor en die correspondeert dan deze stand met het aantal LED's dat hier op het niveaumetertje wordt aangewezen. Maar hoe plaats ik nou dit tanksensortje op die kast? Heel veel mensen denken dan dat dat hele tank uit elkaar gehaald moet worden, maar dat is helemaal niet nodig, want je kan gewoon dit klokje loshalen van de vlotter. We hebben hier even een los voorbeeld. We hebben hier een tankvlotter zoals dat heet. Dit is een andere maat dan hier in de tank zit, maar het principe is hetzelfde. Dit zit eigenlijk in de tank. Dus dat is een vlotter en die zit aan een asje. En daar zit een tandwieltje aan en aan dat tandwieltje draait een asje. En dat betekent dus als die vlotter op en neer gaat, dat hier achter een asje draait. Maar hier is voor de rest geen mechanische verbinding. Nou, hoe werkt het nou? Hier zit een magneet achter en dat magnetiesignaal dat verdraait afhankelijk van de vlotterstand. En dit tanksensortje, of tankklokje ook, die heeft hier ook een magneetje en die pakt dat signaal op. Dus je kan gewoon dit tankklokje of tanksensortje in de holling neerleggen en dan draait het met je mee. Dat gaan we zo even demonstreren. Maar wat ik eerst even wil zeggen is dat hier zit ook een klein nokje aan, als je dat kan zien op de camera. En dat correspondeert met een uitsparingje wat je hier in de tankvlotter hebt. En er zitten hier ook schroefgaatjes en die corresponderen weer met de oogjes die de tanksensor heeft. Dus dit tanksensor die past er op deze manier in. En dan vervolgens moet je hem even met schroefjes hier vastschroeven. Zodat hij goed blijft vastzitten. Dat begrijp je verder wel. Dat gaat nu even niet in het voorbeeld. Maar je ziet nu dat als ik het vlottertje op en neer doe, dat hij het wijzertje heen en weer gaat. Nou, als hij dus helemaal naar beneden gaat, dan zie je dat hij op leeg staat. Dat zie je net niet goed omdat het stekkertje daar in de buurt zit. En als ik hem naar vol ga, dan zie je dat hij naar vol toe gaat. Nou, zo verandert niet alleen het wijzertje zodat je het visueel kan zien, maar zo verandert ook de elektrische weerstand van de tanksensor. Nou, daar zit een stekkertje op. Dat druk ik even voor jullie erop, hier. En nu kan je hem elektrisch verbinden met een schakelaar die LED-indicatie heeft, of bijvoorbeeld dat LED-paneeltje. En ik leg hem even neer, dan heb ik mijn handen vrij. Hier zitten 2 draadjes aan. Dus eigenlijk verandert de weerstand tussen die 2 punten afhankelijk van de vlotterstand die die heeft.
En is die 0 ohm bij een lege tank en 90 ohm bij een volle tank. Nou, hier zit al een oogje aan en een zwart draadje, dus die kan je aan massa sluiten, bijvoorbeeld ergens aan de carrosserie van het voertuig. En het andere draadje, dat sluit je aan het groene draadje van het LED-paneeltje. Het LED-paneeltje heeft eigenlijk 3 draadjes. Dat is het groene draadje wat aan de tanksensor gaat, dus die wordt hier aan elkaar vastgemaakt. Liefst soldering met een mooi stukje krimpkous ertussen. En voor de rest heeft het LED-paneeltje dan nog 2 draadjes, een zwarte en een rode. En een zwarte is die massa, dus die verbind je ook weer aan een massapunt van het voertuig. En het rode draadje, daar voed je het paneeltje mee met 12 volt. En het liefst natuurlijk niet direct op een 12 volt bron, maar doe je even netjes een zekering ertussen. Dat hoeft maar een lichte zekering te zijn, misschien is 1 ampère al genoeg. Of anders doe je iets van 5 ampère, maar meer dan dat is zeker niet nodig, want zo'n tanksensortje dat verbruikt bijna niks. In ieder geval voor dit geval, voor het paneeltje. Als je een of een schakelaartje gebruikt, dan heb je natuurlijk iets grotere zekering nodig, want naast dat je deze een indicatie geeft van hoe vol de tank is, kan je hier ook een elektrische tankkraan mee bedienen. En dan heeft hij natuurlijk meer stroom voor nodig, want dat is ongeveer 11 watt. Maar dan kan je hem dus op aan- en uitzetten. Maar in principe werkt het hetzelfde. Hier heb je ook een massa en op 1 pootje zet je voeding. En dan komt er op een ander pootje komt de voeding uit op het moment dat je de schakelaar omzet. En dan sluit je het blauwe draadje weer aan op het tanksensortje, zodat dat correspondeert met... Nou, dan moet ik even goed zeggen dat schemaatje, dat moet je even goed kijken op onze website. Als je die schakelaar ziet, dan zit daar ook een schemaatje bij. Dus ik moet even onder voorbehoud zeggen hoe dat aangesloten zit. Maar dat is het principe. Je sluit er een tankkraan op aan en je sluit er een tanksensor op aan, zodat je dat allebei daarmee kan bedienen. Hier is trouwens even over het voorbeeld van een afnamekraan, een elektrische afnamekraan die je dan met die schakelaar bedient. Die heeft dus ook weer 2 draden. Eentje is zwart, die leg je ook weer aan die massa, en die andere is rood, die komt vanuit de schakelaar. En zoals gezegd, altijd met een zekering alles voeden. Vanuit de bron meteen eerst zekeren en dan pas naar de rest toe gaan. Maar dat is eigenlijk hoe het werkt. Dus als jij je signaal bijvoorbeeld niet klopt naar je tankmetertje en je hebt het al bijvoorbeeld een elektrische tanksensor in je voertuig zitten, dan kan het zijn dat het sensortje stuk is, maar vaak is het meestal dat er iets met het bedrading aan de hand is. Bijvoorbeeld als je altijd vol blijft aangeven op je LED-paneeltje, dan heb je dus een hoge weerstand, want 90 ohm is vol. Dan heb je dus kans dat je gewoon een draadbreuk hebt, want dan heb je oneindig weerstand en dan blijft hij altijd vol aangeven. Dus controleer dat altijd even goed met je multimeter wat er aan de hand is, voordat je allemaal onderdelen gaat kopen, terwijl dat misschien helemaal niet nodig is. En meet gewoon eerst in de elektrische weerstand wat er aan de hand is. Nou, ik hoop dat het duidelijk is voor jullie en dat je een beeld hebt hoe dat werkt. En anders kan je natuurlijk altijd ons bereiken via de e-mail of via de telefoon. Veel succes ermee en bedankt voor het kijken.